merk je gauw naar dit verhaal. Kriebelbisten. Jan Joe had een nije moedse. Peers, met roze en witte strepen. Hiendel Bob op een holle zitten treien wiebelbaltjes. Wat een mooie moedse, Jannejoe. Mag ik hem eens passen? Ja, yes. Maar wel heel voorzichtig, Jer. Hij is kreknij. Tomke zet een mooie moedse op zijn holle. Wat een warme moedse. Ja, hij is ik verboeten. Waf. Oh ja. Tomke jouwt de moedse weer aan Jan Joe. Alsjeblieft. Ze leidt hem op de tafel. Dan zei ze... Wat zullen we doen, Tomke? Ik maak je een kleurplaat. Voor Cornelia. Hoe stik je een kleurje? Ik kan al volle meer kleurplaten in het boek. Oké. Al gauw zitten ze allebei te kleuren. Maar Jan Joe hield het even op. Nog. Dan klauwt ze met de vingers in het hier. Waarom zit het zo hield het om die hier? Nou, ik ga jokte. Oh? Ze kleur je weer verder. Maar een skofke letter... Nou, zit ze alweer aan haar hier. Ze klauwt achter de eren en dan in de nekken. oh. En dan weer Bob op een holle. Hé. Nou, wat jokt mij nou toch? Zit er ik wat in mijn hier, Tomke? Tomke shot naar Jan Joe haar hier. Nou, ik choneert. Nee, net zo. De mast even echt in mijn hier, Sjen. Oké. Tomke giet steen. Hij tieskert met de vingers in Jan Joe haar hier. Ik show echt heel niet. Maar waar jokt het dan? Jan Joe wiest. Nou, hier. En hier. En daar achter het eer. Tomke doet het hier aan de kant. Maar hij kan niet vinden. Nou, echt weer, er zit niet, Jer. Wat gek. Dan kleur je ze weer verder. Letter, als Jan Joe voort is, shot Cornelia dat Tomke hield iets ons in hier zit. Wat is er met die hier, Tomke? Nou, er jokt wat. Het wil net oorgaan. Oh? Oh. Cornelia krijgt de kaam en maakt het paadjes in Tomke zien hier. En jajer, Jakkes nog een ta. Wat is er, Cornelia? Nou, de kroppen lietse beestjes in die hier. Beesten? Wat voor beesten? Lezen. Luzen? Wat binnen dat? Dat binnen hele lietse kriebelbeestjes. Oh, die wil ik net. Dan mag ze gauw pakken, Cornelia. Ik zal ze wel voortjaaien. Voort, stomme beesten. Oh, dat is net zo makkelijk. Ze binnen hier liets en vlug. Ik denk dat ze van Jan en Joe kregen naast. Misschien schieten ze wel in haar moedse. Hij stond die niet net op, hoor. Ja. Ze binnen gereven hoe stapt naar 10 holen. Oh? Nou, ik zal dadelijk naar de winkel om een luzekraam. Ja, daar kan ze mij vangen. En goed voor de eikens. Waf. Het Tomke Eikens in het hier? Lekker. Nee, luze-eikens binnen het lekker. Die moeten er gauw uit, anders komen er nog volle meer van die pleegbeesten. Nou, ik kom dadelijk weg. en voort is Cornelia. Oh jee. Op een fiets naar de winkel. Als ze weer omkomt, zei ze... Zo, nou zal ik de eerst keer met Tomke. En daarna was ik die hier met dit kwart. Even lezen hoe het mat. Ja, en oké. Cornelia begint te klimmen. Ze speelt de kaam heel iets uit, in het wetter. Als ze klaar is, smat ze gwot uit het flesje in het hier. Oh, bah. Oh, wat stonkt dat?
Ik word er misselijk van. Als het maar helpt. Haast wasken we die hier wel weer, Tomke. Inien ploft Romke op een groen en klauwt met zijn achterpoot achter het eer. Ik viel en kriebels in mijn hier. Jakkes. Romke had ekluzen. Maar ik en Jan en Johan moet ze net ophouden. Nou, misschien kan ze wel springen. Of vliegen. Cornelia giet bij Romke zitten en kiemt ek zien hier. Just ik wat, Cornelia? Ik zie geen luzen. Ha, gelukkig. Dan hoe ik dat stjonkspel net. Maar ik zie vol wat oors. Hé? Toe haast alweer. Modder in het hier. Moet ik nou ik van het stjonkspel, hè, Cornelia? Nee, hè. Thomas in pad. En Tomke ek. Ja, En dan ben je beide weskin. ja. En dan roken we ik wel lekker. Gelukkig. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.